Het wurde ook wel de Facebook-rel neemt. Het uit de handronde Project X-feest in Haren begon mij een uitnodiging voor een jeddefeest op Facebook die bij elke niet te lonen kwam. Peter Olstoren, schrijver van het boek De Macht van Facebook, praat erover met studenten op de Thorbecke Academie. Nevens hem binnen de rel in Haren net de schuld van Facebook. Het is een heel complex van factoren en uiteindelijk zijn het gewoon mensen die erachter zitten. Altijd weer, bij welk medium ook, heb je toch altijd te maken met mensen die ergens misbruik van maken. Gewoon studenten van de Thorbecke Academie denken de correct sauer. Dat het beschikbaar wordt gesteld betekent niet dat de schuld ook bij jou ligt. Facebook zelf heeft er geen promotie aan gemaakt. Dat hebben de mensen zelf gedaan. Ik denk dat zonder de media-aandacht, dus gewoon de reguliere media, als die niet zo enorm veel aandacht geschonken hadden aan Haren, dan waren er lang niet zoveel mensen geweest en was het ook niet zo uit de hand gelopen. Nee, de rel in Haren tilt het op van de oproepen voor Project X-feesten. Ik in Ljout zou erin komen. Gemeente en politie zitten op behichten te wijzen, maar willen er verder net op reageren. Dus als je er gewoon niet te veel aandacht aan gaat schenken, als je dus niet een noodverordening uit gaat zetten, dan is het ook niet nieuws voor mensen. Dus is het ook niet spannend genoeg om erheen te gaan. Ik denk dat men bang is omdat het weer uit de hand gaat lopen. Ik denk geen commentaar in de zin van we willen er niet op reageren. Misschien zijn we er wel mee bezig of misschien willen we het niet erger maken dan dat het is. Of is het wel erg? Ik vind het wel een beetje slap van de gemeente Leeuwarden. Je moet serieus nemen dat er veel mensen bij elkaar komen. Als het Utrecht-Ajax is, of beter gezegd de Groningen-Cambuur hier, dan wordt er wel rekening mee gehouden dat er iets kan gebeuren. En er wordt op geanticipeerd. Nu krijgen alle burgemeesters een beetje onderricht in Nederland van, als er een bijeenkomst heel snel wordt georganiseerd, want dat kan heel snel via internet. Nu is het dan Facebook, maar morgen is er iets anders. En daar moet je rekening mee houden.